Ja, nou in het prachtige Bilgaard, maar juster. Toen ben ik nog even in het prachtige Drachten. Oh, wat weer dat geweldig gezellig. En daarom heb ik dus een mooie video voor je maken. Geweldig. Maandag 29/12. Eerder weg. Extra werken. Nou, dit is in ieder geval net van de stagiair. Dit broodboontje, dat is ook zo wel. Hier, zondag 12 is de praktijk dicht. 23/2 sta patiënten. Vrijdag 22 laatste weekdag. Wijkgezicht. Ja, leuk. En zei wel eens, wat vind op steden, dan mag ik het voortgooien. Nou, dat doe ik nog echt. Ja. Ik zit ook voortgooien bliksem. Oh, geen, we zijn meestal mijn fatbike. De Frieske dagvlog. Ja, goeiedag. Wat zei de Frieske? De Frieske dagvlog, dacht ik. De Frieske vlogger, ja. Ja. Mag je wat vragen, meneer? Ja, ja, mij wel. Mooi. Waar kom je op bij? Drachten. Hoe is Drachtje werk? Mooi. En druk. Drok. Ja, druk. Heel veel mensen op stap. Ah, je ook wel eens op stap? Nee, mijn viertje is mij nog net. Nee, mij staat net op stap. Nee, nog net. Maar dat komt wel. Zin in? Ja, tuurlijk. Ja. Lekker biertje drinken, hè? Ja, zus eruit. Zekers. Waarom dan? Waar zei het? Waarom dan? Wat ligt dit zo mooi om dan? Nou, gewoon met je vrienden gewoon drinken. Misschien een keer dronken worden. Ik denk me wel grappig om mij te meidje. Oh ja? Ja, wel. Hoe denk je dan dat het is dan om dronken te worden? Grappig. Laat je. Ja. Nou ja, ik ben... ja, nou ja, leuk joh. Leuk vooruitzicht. Ja, toch. Nou, leuk. Maar ben je op fatbike hier? Ja, En die van die net? ik spreek geen Fries. Oh, je spreekt geen Fries? Nee, ik spreek geen Fries. Welke taal spreek jij? Ik spreek Servisch. Ik kom uit Servië. Oh, Servisch. Oh. Ja. Woon je hier al lang in Nederland dan? Ik woon hier sinds mijn derde eigenlijk. Ja. Servië? Wat moet ik even nadenken? Servië. Is dat Belgrado of is dat niet de hoofdstad van Servië? Belgrado. Wat vind je van Nederland? Prachtig land. Ja. Kom je nog wel eens in Servië? Ja, zomervakanties. Leuk om dat te zijn. Het is heel bergachtig, toch of niet? Ja. Ja, wel wat bergen natuurlijk. Nou, prima. Succes. Nou, bedankt. U ook. Ja, Fijne dankjewel. Ja, hetzelfde. Fijne dag, hè? Nou, nog een dag, hè? Ja, dank u wel. Even volgen op TikTok, hè? Oh, ja. Waar is het nou? Ja, tuurlijk. Ja, Straks zei ik al? ja wist. Ja, was dat wonen? Jawel, tuurlijk wel. Oké. Kom goed, jongen. Dankjewel. Succes, hè? Hoi. Ja, hetzelfde. Hoi. Waar kom je op bij? Drachten. Oh, je bent een draagster? Ja. Kom. Je hoeft niet vriendin van net? Nee, Waarom was ze net dan? weet ik niet. Durf ze niet. Nee? Nee. Hoe is het leven in Drachten? Ja, geweldig. Ja, leuk staat er. Ja. Het is wel mooi. Wat is nog eigenlijk het mooiste van Drachten? Het centrum. En de kade. De kade. Ja. Kom je wel eens op de kade? Gezellig, lekker uitgaan. Ja. En waar is dan hinnen? Tante Sientje. Hoe? Tante Sientje. Wat maakt dat zo leuk dan? Gewoon gezellig met vrienden. Lekker gezellig. Ja. En wanneer beste voor het Leids West? Vorige week. Ja. Weet jij ook wel eens wat vervelende dingen voor de kade? Er was wat leien is en zo. Maar kreeg je er ook wat van mij of net? Nee, eigenlijk niet. Alleen iemand was aan het vechten laatst voor mij. Maar toen dan ga ik gewoon weg. Ja. Dus ik gewoon opstapt. Ja. Helemaal, ik is het helemaal voort of ik is gewoon aan het oorzinnen? Ja, ik ga gewoon ergens anders heen of ik ga gewoon naar huis. Ik hoef daar niet bij te zijn. Snap ik. Ja. Nou, bedankt. Geen probleem. Fijne dag. Ja, hetzelfde hè? Doeg. Wat jen, hoi. Hallo hier mevrouw, mag ik je wat vragen? Jawel. Ja, je maakt je een video hier in Drachten. Oké. En dan heb ik begrepen, je kan heel goed shoppen hier in Drachten. Wat hebben je krijgt kocht? Ik ben even naar de HEMA geweest. Voor rookworsten. Rookjassen. Ja, en nog wat, wat kriespel. Ja. En wat hebben je zo goed in de hand? Want dat is wat oorsneffers mee. Ik ben sterretjes. Voor de kleinkinderen. Oh, wat leuk voor de ordinij. Ja, en voor de Chris natuurlijk. Ja, even wat licht. Hè? Ja. Maar die ben vrij groot Noors. Dit ben huge. Ja, dit ben de grootste. Die brand ik wat langer. Hoe lang moeten ze dan boeten stien met de sterretjes? Zo het net weten. Dat is nog oude wachtje. Ik kan dat wel helemaal de boeten stien. Jawel. Nou ja, vind je iets bij prachtig, hè? Ja, jouw zoon is lekker. Toch? Is altijd leuk. Dat is echt zo. Ja, toch? Wat heb je mooie nagels. Ja, nou dat ga ik even niet inletten. Ik denk even voor de kerstdagen een beetje glitter en een beetje voor jezelf zwargie. Ik heel belangrijk. Oh, dan staan we er mooi op die in de Christ. Dat is wel de bedoeling. Ja.
Laat ik nou zien, want ze zijn net al hetzelfde zo gewoon. Nee, ik ga ingouden en verder ben je al hier mooi reed. Ja. En we hebben dan Ian gouden en de rest reer. Ja, een beetje oorzoors, hoor ik wel van. Net al hier in de galop. Ja, net al hetzelfde. Nee. Nou, best. Super, dank u wel. Graag gedaan. Ja, nou, nog een nog. Ja, je Mick, hè? En nog een crisis aan dan. Nou, Ja, eens gelijks. dank u wel. Hey, hoi. Hoentje en hoi. Geweldig. Mij? Mag me overvregen. Nou, best nog. Waar komen jouw weier, ik vreeg je mij? Nou, je drachten. Je bent echt de draagster? Nee. Oh. Ik ben een grieper. En waarom ben je nou dan in Drachten? Omdat we hier tot het in huis krijgen kon. Dat is al lang alleen, maar dat is, toen weer dat mogelijk natuurlijk. Want in het dorp dat is net zo gauw een huis net. En toen we trouwden woonden we graag wat natuurlijk. Dus toen ben we in Drachten gekomen. Ik werkte bij Philips. En via Philips kost er wel vrij makkelijk een huis krijgen. Dus, Maar mis je jouw gariep net? nou, ja, van de ene kant wel. Ik bedoel, een dorp dat is heel wat was hier in Drachten natuurlijk. Ik zeg dan wel eens, als er een beetje om een dorp aan hinder best, en dat is net alleen een griepje, maar dat is met alle dorpen zo. Als er om hinder best, en iedereen steekt de haan naar je op, bij wijze van spreken. Nou, ja, dat is hier in Drachten niet, dat is net natuurlijk. Hè. Dus, Nee, hè? nee, wat dat betreft, dan is het wel wat anders. Ik heb ons begrepen, maar dat wie een man uit Gariep, daar had ik les van horen, die zei van, in Gariep, dat willen ze uit de laatste man zijn. Nou ja, dat kan ik wel een beetje in mij veel. Dat het gezellig is, dan mag ik ook wel graag zitten blijven. Dus het Gariepster bloed ik hoor in jou. Nou, misschien wat dat zij is, dan nee, dat zij. Ja, dat klopt dat wel. Ja. Ja, hoe heet die man ook wel? Hoogstens hier, daar een leraar van mij. Hoogstens, Jaapie Hoogstens. Ja, dat kan best wel. Wat techniek of zo, wat doe je Ja, dat? techniek, ja. Nee, of je het nou natuurkunde of scheikunde, zei het. Nou, scheikunde kan ik wel zeggen. Ik denk dat dat een vroegere maat van me is. Oh ja? Ja. Nee, zo, ja. De leeftijd, Jaapie is, nou 76, 74, 76. Zo is het wijze, ja. Ja, ik ken hem wel. Ja, Ja, dat is heel, ja, die is een Garieper, ja, dat weet ik nog wel. ja, dat klopt. Ja. Ja. Oh, leuk. Ja. Nee, is er nog. Ja, goed, dat klopt. Dat is voor je, hoor. Oh, ik ga een YouTube-kanaal, de Friese Vlogger die dat. Oh, Ken je het wel? nee. Nou, kun je het opzoeken op Google, hè, de Friese Vlogger, dan vind je het wel. Fries gevlogen. Nog op YouTube, zei ze. Ek, maar dat is ook wel op Ja, Facebook. YouTube is wel gauw als dat zijn vanwege muziek en dat soort dingen. Dus, Misschien kom je op het zin dan. de Friese vlogger. Ja. Nou, zelf van jongens even zien. Oké, nou best. Nou, Nou, ja, hetzelfde, hè? Wat zijn, hè? Hoi. Ik ken het heel goed. Wat zei je toen? Ik ken het heel goed. Wat kist u heel goed? Vragen beantwoorden. Maar ja, wat maken we die vrije, hè? Ik weet het net. Ja. Ja, ik weet het. Hoe is de sfeer hier in Drachten? Nou ja, een beetje druk soms. Volle dingen. Volle nice. Hartstikke hobby's. Voetballen. Je bent echt voetballer? Ja. Hartstikke een beetje talent dan net. Nou ja, nee, net echt. Nee? Nee. Ik heb wel wat beter, maar net echt bij een professionele club. En wat is nou die specialiteit? Ja, dat weet ik net. Nou, ja. Mijn specialiteit is vroeger eigen goals, maatje. Oh ja, dat gaat wat de verkeerde kant op, maar ja, dat ken ik. Toen op een gegeven moment hadden ze van misschien was het net in de verdediging staan. Dan kun je beter misschien even meer voor ons staan. Dan kun je net zo snel eigen goal, maatje. Ja, misschien is dan ik wel een goal op de orenkant, maatje. Ja, goal. Ik heb misschien wel een hossing goal. Ja, inderdaad. Precies. Maar du had net zei van nou, ik kan heel goed vrije trappen nemen. Of ik kan juist heel goed de penalties nemen. Nou ja, misschien verdedigen of zo, maar ik ben net echt een bepaalde specialiteit. Je bent een allrounder. Dat is. Nou, ben je nog. Succes Nelson met voetballen dan. Nou, fijne feestdagen. Ja, dankjewel. Doe ik. Hoi, hoi. Hoi. Hoi, hoi. Je gaat voort. Zo. Jongen, dat is toch maar een 24 cent, hè? Hey. Ik ben natuurlijk statiegeld ondernemer. Het vloggen levert net zoveel op. Dus dan kun je beter met de dingetjes beginnen. Wat zei je, Jo? 15 cent. Ja, 15 cent wil je omhouden? Nee, je had het vol. Ja, maar je mij ook wel, hè? 15 cent, nee? Sorry? Ik zeg, het is 15 cent. Ja, dat is 15, ja, daarom. Nee, ik hoef net. Nee? Maar zo 15 centen? Nee, ik hoef het niet met, maar Johan Vong. Ja. Hier had de del gehoord. Ja, hij voelde een tas bij. Of gooide hij een del? Wie kan ik? Voelde hij een tas of gooide hij een del? Ik weet het niet, heel pak hem. Ja, ik denk je kan ze aan het lezen letten. Nee, nou is al die 15 cent. Ja, dat is wie. Wil je jongens, hè? Nee, ik moet met haar, Johan Vong. Maar hij wordt zo goed dan dat je ook in 15 cent neder gaat. Nee, dat ga ik net nodig.
Oké, dan kan het best. Oké. Dat weet ik, hè. Ik ga een YouTube kanaal, de Frieske Vlogger. De Frieske Vlogger. Vloggen? Oh, voor televisie dan dus. Oké. Nee, journalist, dus alleen 50 cent, maar de jeugd had er geen waarde op. Maar toen 50 cent laat pakken, dat wel. Ja, maar ja, dat is ook een beetje rotzooi natuurlijk, hè? Nou, dan hebben we wij. Oké. Ja, beste, ja. Goeiedag, mag ik wat vragen? Vast wel. Ja, oh. Wat voor hoen is dit nou? Dit is een kruising tussen Mechelaar en Greyhound. Oh, dit is een kruising tussen een Mechelse herder dan en een Greyhound? Ja. Het ranken van een Greyhound en de kop van een Mechelse herder. Nou, het gedrag meer. Ja, en een kortere snuit. Oh ja, en waarom wilt u nou specifiek zo'n hond? Dat kwam gewoon op ons pad. We hadden al Greyhounds gehad. Dus Oh, u had eerst Greyhounds, ja. maar die zijn dan wat dunner of zo? Wat is het? Ja, nou, dat valt mee. Omdat ze nog dunner zijn. Maar ze zijn wel wat hoger en een diepere borstkas. En hoe heet is een hoen? Dit is Petrol. Petrol? Ja, Petrol. Oh, leuke naam. Grappig. Nou, mooi, geniet ervan. Ja, gaan we doen. Oké dan. Nou, hoentje, hè? Hoi. We hebben een shot van de hoen. Ha, had dan een goede shot van de hoen? Oh, hoentje. Petrol. Petrol heet er, hè? Petrol. Hoe bliksem? Nou, dat komt direct. Nou, dat let me net waken uit, zei ze. Dit is nou typisch het gedrag van de Mechelse herder. Ja, daar heeft hij wat meer het gedrag van. Ja. Oh ja. Ja, oké, ja, maar net agressief, meidje. Hé, hoi jongen, hey. Hoe is het met die? Goed. Waar is het heen, hè? Wat is het? Oh, we zien, dit is de Kalinka. Zo, deze vrouw. Hallo mevrouw. Mag ik je wat vragen? Ja, dankjewel. Oh, maar eerst ja. Uiterlijk, maar eerst op water wijden. Ja. Hoi. Oh, je komt erom. Ja, we wachten even, ja? Nee, alsjeblieft. Oh, oké. Ja, ik wil u een vraagje stellen. Ja, geen probleem. Geen probleem? We zijn hier in de Kalinka in Drachten. Ja, ook. Zelder Kalinka in Drachten en op Leeuwarden. Leeuwarden ook? Ja, 2 winkel. En waar komt u vandaan als ik vragen mag? Alsjeblieft. Vragen. Geweldig. Ik ga van weer als het vrede denken net. We Zwarte Piet in toch naar Ljouwert. Oh ja? Ja, Lang Lien. dat zit op die YouTube kanaal. Ja, hoe lang is dat wel net, Lien? Nou, even denken. 3 of 4 jaar. Ik had van de morgen nog opzacht op die YouTube kanaal. Ja, hè? Ja, Maar de Zwarte Piet intocht, zei ze. Maar dat weet was ik met die protesten, denk ja ik. klopt. Maar die anti-Zwarte Piet, die stond aan de andere kant en wij stonden aan die kant. Ja. En toen kwam die man er nog aan met die muziek. Oh ja, ja. Die kwam ertussen. Dat vind ik wel leuk. Ja, maar ja, inmiddels is het helemaal klaar, hè? Er is geen Zwarte Piet meer. Ja, maar die man van Anti, die ben stoppen toch? Welke man? Nou, die KZO nog wat? KZOP of zo? Ja, die ben stoppen toch? Denk het, ja, maar ja, dat ben van mij een... Ja, er ben alleen maar roodveegpieten nou, toch? Ja, maar gewoon de Pieten dan toch? Ja, je bent meer van de echte Zwarte Pieten nog steeds? Ja, ben ik maar opgegroeid, hè? Ja, maar dat kun je wel verhoren, toch? Ja, dan gewoon zelf sminken. Maar je bent daar nog steeds net mee eens. Je denkt van, maar gewoon Zwarte Pieten bij zijn. Ja, zeker. Ja, hè? Ja, zei mijn broer ik. Ja, hè? Maar Ja. hij had ook eens een keer dat je daar... Ja, mag ik het zeggen? Voeren nog steeds actie of zo, of dat net? Nee, ik ben zelf persfotograaf, dus dan maak ik foto's. Ja, zo. Maar zelf dan, als ik dan denk van ik wil eens sminken, dan doe ik dat. Maar, Dus ik gewoon Nederlandse traditie, maar het gewoon zo horen. En straks dan, straks ik in Christmas, zullen ze daar straks ik op de zeuren. ja, je denkt dat het met Christ ook misgaat? Ja, Ja, wat gaat er dan mis met Christ dan? nou dat straks ik niet met mij. En dat we straks ooit aan de, hoe noemt dat? Aan de zoekers zitten. Met het suikerfeest. Dat is Oh, zo, er waren al je suikerfeest in plaats van Christ. Ja, precies. Want dat maken we net haar. Zoals 12 zitten erin, hoor. Nee. Nou, als ze zelfs zitten te zeuren op Sinterklaas. Je had er angst voor dat het dan van kwaad naar Nou, erger het is gaat. gewoon Nederlandse traditie, maar gewoon zo bleeuwen. Nou, prima. Weet je het? Ja, nou, prima. Succes. Ja, dankjewel. Heel erg, hè? Ja. Ontje. Hoi. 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 Nou, maar zo'n shit. Wat gebeurt hier alweer? Een lompje in een molen en een wheelie, maatje. Dat is Drachten. Goeiedag, meneer. Maak je wat vreetje? Nee, ik had dat niet.
Oh, je had het genoteerd. Ik kom bijna erin hoor en dan ben ik de klus. Wat, dan ben je dan? Dan ben ik de klus. Asma. Oh. Geweldig. Je maakt een video hier, meneer, in Drachten. Wat ben je van? Ik spreek geen Fries helaas. Nee, wat spreekt u? Nederlands. ABN. Ik zie u hier zo staan. Wat bent u aan het doen als ik vragen mag? Ik verkondig het evangelie van Jezus Christus. Mensen waarschuwen dat ze zich moeten verzoenen met God. Want er komt een dag dat je sterft en voor God komt te staan. Om verantwoording af te leggen aan hem. En waarom vindt u dat zo belangrijk dat andere mensen het ook meekrijgen? Goeie vraag. Als je weet dat er een hel is, dan wil je mensen waarschuwen. En het probleem is dat wij als mensen allemaal gezondigd hebben tegen God. En wij verdienen de straf. Als je hebt gelogen, hebt gestolen, gevloekt, overspel, seks voor een huwelijk. En ga zo maar door. Wij hebben Gods wet gebroken en er volgt een straf op de zonde. En daar wil ik mensen voor waarschuwen. Van als je in zonde sterft, de Bijbel zegt, dan ontvang je de eeuwige straf. Dat is de hel. Dat is het slechte nieuws. Het goede nieuws is dat Gods zoon kwam, Jezus. En die stierf voor onze zonde aan het kruis. We gaan bijna naar kerst toe, de geboorte van Jezus. Maar dit gaat over dat hij voor onze zonde stierf van het kruis. En is opgestaan. Hij droeg daar de straf die wij verdienen. En is dit nou een bepaald geloof dat u heeft? Hoe moet ik het zien? Het is christendom, ja. Christendom. Het laatste wat ik wil zeggen is dat het moment dat je vertrouwt op Jezus, word je vrijgesproken van al je zonden. En dat is heel belangrijk. En dat is de reden waarom ik mensen wil bereiken. Omdat ze vergeving kunnen en mogen ontvangen door het offer van Jezus. En dat is goed nieuws. De Bijbel zegt, iedere zondaar die zich bekeert, daar verheugen de engelen zich op. Nou, succes ermee. Ja, dank jullie wel. Ik heb een YouTube-kanaal, de Frieske Vlogger heet dat. Heb je ook een kaartje? Nee, ik heb geen kaart. Als je Google intypt of zo, of andere zoekmachine, de Frieske Vlogger vind je het wel. Frieske Vlogger, Hoe je het ook maar intypt, dan vind je het wel. Frieske Vlogger, nou. Ja. Komt dit online of niet? Ja, misschien wel. Moet ik even kijken. Okay, ik verzamel wat materiaal en dan maak ik er vaak korte stukjes van. Prima. Ja? Nou, succes hè? Jo. Ook maar je op foto maaien? Ja, natuurlijk wel. Dit is de Lumpia, hoe moet ik het zeggen? De Lumpia Willy man. De Lumpia. Ja, zeker, maar ik wil eerst een interviewtje met jou, dat mag je dan nou, ja? Ja. Oké, meneer, ik zeg je niet, ik wil fietsen. Van mij had ik een shot van, denk ik. Hè? Ja, ik noemde jou eigenlijk de Lumpia Willy guy. Ja, dat kun je heel vast kennen. Wat een skills, hè? Iets gewoon een Lumpia op en tegelijk maak je een Willy. Ja, volle oefening en alles. Hoe lang ga je te veroefenen dan? 4-4. Om echt goede wheelies te kennen. Wat was het eerste hier dan? Het Willy dwan of het Lumpia eten? Ik denk eerst wheelies doen. En wat is nou zo mooi om dan Willy te dwan en tegelijk een Lumpia te eten? Ja, ik zeg, daar krijg ik steek tegen van, nou, ik heb het dat even doen. Ja, die hebben we, dat vind ik leuk. Hoe vaak doe je nog een Willy dan? Op een dag doe ik zo'n 60 wheelies. Dat is best vol voor een jonkje. Dat weet mij net zo heel lang op straat wezen. Nee, snap ik inderdaad. En wat is nou leuk om een Willy te maken? Ja, gewoon de kick was dan kruist van het omhoog gaan en dan was heel het fietsen en alles. Ja. Nou, dat is nog mijn zandfiets, maar wat wordt de volgende fiets? Of wat wordt de volgende... het volgende ding. Wat doet die vrouw, joh? Die zit echt zo van... huh? Ik ben ook aan de kant. Dat ben je wel met je lul, kerel, hè? Ja, ze ben hier aardig leuk in Drachten worden. Ja, hoe ken dat? We staan nou krijgt even een dag. Ja, dan ook krijg ik even, maar dit ga ik nog nooit meemaken. Dan wil ik een vrouw denken. Misschien toch met het verkeerde been uit bed gestapt. Ja, denk ik. Of dan ken je Willy's maatje, dat ze daar zo leuk is. Ja, dat denk ik net, nee. Nou, prima, jongen. Hey. Oh, je zo'n een fotomaatje, hè? Ja, een foto Ja, we zijn een foto, ja. Dan maak ik de foto. Ja, mijn vrouw. Ja? Hoi. Mag ik ook zo op de foto? Ja hoor, ja. Top, dankjewel. Ja, dan zet je dat zo? Is het goed? Ja, is het gelukt? Ja. Stil even in Drachten. Nee, dat is mooi. Nou, wat is het? Geweldig.